Dag kijkers, ik sta hier naast. Nou, vertel snel even wie je bent. Oké, kijk eens, ik ben Frans Wisse. En ik ben gekomen om te vertellen over het optreden wat ik ga doen op 23 november. Ter afsluiting van de muziekweek, die dan gaat plaatsvinden. Waar is het? Het optreden gaat plaatsvinden in het Kruispunt. En hoe vaak gaan jullie optreden? We gaan twee keer optreden. We gaan eerst 's middags optreden om 4:30 en 's avonds om 7:30. Dus twee optredens, twee keer doen we het concert. En wat voor soort muziek is het? Wat we gaan spelen is een mix. Het is in ieder geval, het is popmuziek. Zeg jaren 80, 90 muziek is het een beetje geworden wat we gaan doen. Het is een mix van ballads en ook op het einde wat stevige rocknummers. Er zijn nog kaartjes voor te koop. En er zijn nog steeds kaartjes voor te koop. Die kun je halen bij Eat & Meet. Ook in Katwijk is ook nog een locatie waar je ook nog kan kopen. Dat is Le Beaumont in de Annastraat, nummer 9. Dat kan ook nog. En wat kosten ze ongeveer? En ze kosten €5 per stuk. Doe je de voorstelling alleen of doe je dat ook met anderen? Ik doe hem niet alleen. Het is een band van 9 man. Waarvan dan 4 man is dan de begeleidingsband. Waarvan ik zelfs dan meespeel natuurlijk met Tassie. En kijken, 3 zangeressen en 2 zangers. Die ik allemaal in de loop van de tijd heb leren kennen. In de tijd dat ik muziek maakte. En dat is heel apart. Er is bijvoorbeeld eentje die heeft vroeger met Idols meegedaan. Dat is Nienke. Een zangeres die daar heeft vroeger mee ook in de jaren 80 band heeft hij gezeten. Ook een hele goede zangeres. En, zo hebben ze allemaal een hele aparte periode heb ik daar mee gemaakt. Nou, klinkt allemaal heel leuk. Ja. En ik denk dat ik ook een kaartje ga halen. Jullie moeten dat ook doen. Allemaal een kaartje halen voor deze leuke optreden. En dan zien we jullie snel bij het optreden. Bedankt. Tot ziens. Ja. Tot ziens.